Het is weer carnaval. En aangezien wij onder de rivieren wonen, wordt dat uitbundig gevierd. Toch? Gaan jullie carnaval vieren? Ja, ik ga carnaval vieren, ja. En waar ga je carnaval vieren? In Moesland. In Moesland? Waar ligt Moesland? Dat is in Schaik. Ah ja, daar wordt carnaval wel gevierd, hè. Gaan jullie carnaval vieren? Nee. Nee, geen carnaval. En waarom niet? Vind ik niet leuk. En hoe gaan jullie verkleed? Ik ga als holbewoner. Als holbewoner? Ja, dan heb je op zich daar lange haren al mee zetten, toch? Ik heb... Ja, ik ga het één met tattoos en strikken en ja, ik durf nog één keer. Wel echt wel. Ja, ja, ja. En de andere tijgerjas, tijgermuts en een beetje rustiger. Hoe ga je verkleed? Ja, dat weten we nog niet echt. Waarschijnlijk weer leger. Waarschijnlijk weer leger, maar het is al bijna, hè? Dus op zich zou je het wel moeten weten. Ja, nee, we hebben nog wel lege spullen, maar we zijn nog aan het kijken of we nog even iets leukers kunnen vinden. Oh, jullie zijn nu in de stad voor inkopen. Als Zemermin, wat leuk. En waar ga je carnaval vieren? In Ewijk. In Ewijk? Ja. Maar Ewijk is wel helemaal uitverkocht, toch? Ja, ik heb wel kaarten. Heb je een lange rij gestaan? 2 uur. Oh. Nou, hey, heel veel plezier. Hey, en waar ga je het vieren? Ja, kroegentocht en in de stad hier gewoon. Vooral. Ik kom uit Nijmegen, dus is lekker dichtbij. Gaan jullie carnaval vieren? Nee. Niet? Helemaal niet? Nee. Hebben jullie ook nooit carnaval gevierd? Jawel, op basisschool. Maar toen vond je het niet leuk? Ja, een beetje kinderachtig. Beetje kinderachtig. Oh, nou jammer. Nou, toch een fijn weekend dan. Het is, in mijn beleving is het een beetje een kinderfeest tegenwoordig. Ah, en waarom een kinderfeest? Ik zie in ieder geval in Nijmegen bijzonder weinig volwassenen carnaval vieren. Carnaval is keuzes maken. Ga je bijvoorbeeld verkleed als piraat of als boef? En hoeveel dagen ga je eigenlijk feesten? Om het allemaal nog wat intenser te maken, heb ik een aantal onmogelijke carnavalsdilemma's voor je. Nuchter blijven tijdens carnaval of alleen tijdens carnaval mogen drinken en de rest van het jaar niet? Ja, de tweede. Alleen tijdens carnaval drinken? Nou, en de rest van het jaar niet? Nuchter blijven tijdens carnaval, dat is toch niet leuk? Als je het viert, dan moet je het toch goed doen? Ja. Alleen tijdens carnaval drinken? En de rest van het jaar niet? Ja. Wat? Misschien? Nuchter blijven tijdens carnaval, dan kan ik de rest van het jaar nog drinken. Ja, precies. Maar is carnaval dan wel leuk? Dan moet je gewoon niet gaan carnavallen als je niet kan drinken, denk ik. Nuchter blijven, lukt me wel. Ja, want ja. Je gaat het toch niet vieren. Daarom. Ja, dan denk ik toch nuchter blijven tijdens carnaval. Ja, ik ook. Het hele jaar niet drinken, dat is gewoon niet te doen. Ja, oud en nieuw, alle leuke feestjes. Nee. Doe maar dan die eerste. Ja, ik drink nog niet, nee. Maar ja, doe maar die eerste. Want er zijn genoeg momenten wanneer je het wel gewoon kan doen dan. Dus. Ja, beter de rest van het jaar wel mogen drinken, ja, toch? Ja, precies. In elke kroeg het lied Paard in de gang moeten aanvragen. Of elk lied dat je kent, moet je luidkeels meezingen. Meezingen. Kun je wel. Ik ken geen carnavalsmuziek, dus dat komt goed. Nee, ik denk de eerste. Gewoon die, elke zin die je zegt moet je eindigen met Allah. Elk liedje, elke zin die je meezingt bij het liedje. Allah. Ja. Oké. En dan vraag je even, wil je een biertje halen? Allah. Dan zou ik voor het laatste kiezen. Elk lied meezingen. Ja. In elke kroeg het lied Paard in de gang moeten aanvragen. Of elk liedje dat je kent luidkeels meezingen. Ik denk Paard in de gang, daar ben je sneller vanaf. Ja, ik denk dat dat tweede, dat vind ik ook wel leuk. Het lied wat je kent, lekker meezingen. Nee, je moet alle liedjes. Oh, alle liedjes? Oh, alle liedjes die je kent, ja. Ja, dat zou ik doen. Oké. Eerste. Ja, zou je dat doen? Elke zin die je zegt, moet je eindigen met Alaaf. Of elke keer dat iemand Alaaf zegt, moet je een biertje atten. Ik doe nog geen bier, dus nee. Doe dan maar die eerste, weet je wel. Denk je dat je daaraan kunt wennen om elke zin te eindigen met Alaaf? Nou, als je eerste week, ja, ik weet het niet. Beetje lastig dit, hè? Ja, precies. Ja, ik zou echt heel erg snel oud zijn. Dus het zou voor mij veel gezonder zijn om voor de eerste te gaan. Elke zin die je zegt moet je eindigen met Alaaf. Of elke keer dat iemand Alaaf zegt moet je een biertje atten. Ik denk eindigen met Alaaf, want anders, eindig je, anders haal je het eind van de avond niet. Ja, de eerste. Nee, de tweede, lekker veel zijn. Nee. Je mag de rest van het jaar niet meer drinken. Niet verkleed gaan tijdens carnaval of jezelf 's ochtends om 7 uur al moeten verkleden om 's avonds te mogen feesten? De tweede. Ja, toch? Gewoon lekker meteen. Als je het doet, moet je het goed doen. Ja, ja toch? Ja. Ja, vind ik ook. Vorige keer dat ik ben gaan carnavallen moest ik om 11 over 11 al ergens zijn, dus was ik om 7 uur al verkleed. Ja, precies. Lekker makkelijk. Dat is niet zo moeilijk. Okay. Jezelf 's ochtends om 7 uur al verkleden. Had je toch? Ja, maakt dan toch niet meer uit.